Hoeveel ratten heb je eigenlijk verkocht toen ik in Parijs zat? Inge Strandvoort, ik wil nu een antwoord. Beloof je dat je niet boos zult zijn? Dat beloof ik. 31. ...31 ratten en 3 bakken. Wat heb je dan in godsnaam met al dat geld gedaan? Daar heb ik van geshopt.